Zwembad de Vliet is aan het eind van het vorige zwemseizoen dichtgegaan, maar de winter was geen gewone winter. De afgelopen maanden zijn heel veel mensen bezig geweest om de tegels te vervangen, het zwembad van een nieuw verfje te voorzien, de kleedkamers weer helemaal fris te maken en heel veel lokkers te plaatsen. Een grote wens van heel veel bezoekers van het zwembad. Ja, klopt. Ze hebben vanaf september vorig jaar, 2020, hebben ze het hele bad gestript. Zoals je kan zien, alle tegels zijn vernield, vervangen. Ze hebben ook onder de grond heel veel leidingwerk vervangen. Vanuit de technische installatie, door de machinekamer, alles vernield. En in de tent daarachter zijn ze nog bezig met tegels aan het plakken. Dus we hopen op 1 mei open te gaan. Is het zwembad dan ook gewoon meteen helemaal in bedrijf? Ja, de doelstelling is nog steeds 1 mei om gewoon dat de mensen kunnen zwemmen. Exacte openingsdatum weet ik niet, maar rond 1 mei is wel de streefdatum dat het water gewoon warm, schoon is. En dat de mensen kunnen zwemmen. Het gras om het zwembad dat heeft een beetje te lijden gehad onder de werkzaamheden, maar dat komt weer terug. Ja, er zijn wat vrachtwagens en wat materieel overheen gereden om het materiaal aan en af te voeren. Nou goed, er wordt binnenkort weer ingezaaid, maar dat zal wel eventjes 2-3 maanden nodig hebben om het weer tot gras te laten worden. Is een buitenzwembad eigenlijk nog wel van deze tijd? Nou, er zijn zelfs in andere steden, zoals Amsterdam, die hebben het hele winter het buitenbad nog gewoon opengehouden. Dus dan had je gewoon nog kunnen zwemmen, ook in coronatijd, met de regels die natuurlijk gelden voor corona. Tot slot, er zijn ook mensen die denken dat jullie hier een binnenzwembad aan het maken zijn, maar dat klopt niet helemaal, hè? Nee, er zijn wel mee bezig. Verderop op het grasveld hierachter komt er inderdaad een binnenzwembad en een overdekte ijsbaan. De verwachting is eind dit jaar dat de eerste paal de grond in gaat. En over hopelijk 1,5-2 jaar dat we kunnen schaatsen en zwemmen onder één dak.